Goedendag dames en heren, kijkers van Omroep PNM. We staan hier bij de optocht van CV de Graasridders uit de Grashoek. En we gaan u een kijkje laten zien in een mooie reportage hoe mooi die optocht in Grashoek gaat worden. En natuurlijk traditioneel eigenlijk wel voorop altijd Sempre Avanti, de fanfare en drumband Sempre Avanti. Met een kleurrijke wagen. Doen ook mee voor de prijzen. Volgens mij waren ze ook de laatste winnaar van de Grashoekse optocht bij de categorie in de wagens. En dit jaar is gaat anders. Want ze gaan voor roze, geel en groen in de optocht. We zien een mooie groene wagen met rood, geel en groene accenten in de optocht, maar ook het roze aan de zijkanten. En als we dan Sempre Avanti achter ons laten, achterop nog de roze ballonnen, dan zien we de Pink Ladies, start nummer 5 in de optocht. En de Pink Ladies die hebben een appeltje. Hartstikke leuk dames. De Pink Ladies. Veel jeugdige deelnemers ook aan de optocht in Grashoek. En ja, dat hoort erbij hè. De familie van de prins. Het zit bij ons in de familie. Oud-prins, oud-jubileumprins Henk en prinses Ardi. En ook oud-prinses Betsy is erbij. Oh, het Ardi. Ja, normaal doet Betsy altijd mee met Ardi aan de optocht. Maar nou, in dit geval gaat dat niet lukken. Ja, ze doen wel samen mee, maar heel leuk thema. De familie van ons prinsen. En dan krijgen we weer een jeugdgroep. We spelen de hoofdrol, nummer 11. De Boren uit de Grashoek. En die hebben de hoofdrol en dat hebben ze leuk uitgebeeld. En de hit maar een kleine rol en de baalt ervan. Ja. Het volgt zich allemaal vrij snel achter elkaar op. En dan krijgen we nummertje 3. En dat is 2023 slaan we niet over. Dus onder het net door zo te zien. Dus ze slaan er niet over. Hartstikke leuk van VC Grashoek, een groepje dames. En zo zie je maar wie de jeugd heeft de toekomst. Hè? En dan komt er een jeugdwagen. We hebben dit jaar 2 jeugdwagens in de optocht en dit is de eerste daarvan. En dat is startnummer 7, groep 8. En ja, dat is de prins, prinses en vorst van groep 8. En dat is prins Jurjan, prinses Zaira en vorst Willem. Die bovenop de wagen staan. En de confetti schiet je hier om de oren. En mooi om te vertellen, Zaira is afgelopen week nog geopereerd aan een acute blinde darmontsteking. En staat nu alweer bovenop de wagen. Hartstikke knap. En dan krijgen we nummer 20. In Grashoek gaan de optochtnummers niet op volgorde, maar het wordt gewoon verdeeld over het aantal deelnemers. Daarom nu al nummer 20.
En dat is het feest van regenbogen. Dat is de familie Thiele die als een hele mooie regenboog gemaakt hebben op de bolderwagen. Leuk, kleurrijk en mooi gemaakt. Het idee is gisteren nog opgegeven voor de optocht. Zo zie je maar, in Grassen kun je gewoon meedoen als je dat wil op het laatste moment. En dan hebben we Tom van Mullekom, nummer 18. En de Wild van het Gaasaf. Dat is duidelijk. Ik hoop dat Tom het op het einde van de optocht van het Gaasaf is. Niet zeuren, wij horen van alle kleuren. Dat zien de Bouwers 2.0, de oude bouwersgroep van Ketsersbos. De buurtvereniging Ketsersbos in het verleden altijd met grote wagens meegedaan aan de optocht. En nu met een zeer, ook weer een heel kleurrijk geheel, regenboogkleuren om alles bij te houden. En kijk eens aan, lekker, dankjewel. En ook de muziek is erop aangepast. En dan komt er weer een paar die balen. Die balen ervan. Weinig opgaves voor de optocht dit jaar. Ja, dat slaat natuurlijk op het feit dat er 1,5 week geleden nog maar 8 deelnemers waren aan de optocht. Maar inmiddels zijn het er wel 22 geworden. Dus uiteindelijk is het balen niet meer nodig. Maar wel een heel erg leuk thema. En de volgende deelnemer aan de optocht, nummer 10, de Drag Queen. Door Job van Hof, voorzitter van CV de Graasridders. Als Drag Queen dit jaar. En dan komen we bij het thema van de dames van de Rood, nummer 4. Die komen rustig aan de bocht om. En die hebben dit jaar de Gatering. Slaat natuurlijk op onze prinsen. En ook de kinderen van de raadsleden zijn er natuurlijk wel bij. De Gatering. En die hebben de spreuk van ons prinselijke paar vergeet. Grote groep. Allemaal dames van de vereniging CV de Graasridders. Mooie gedekte tafel. Het geeluif. Leuk. Heel leuk. Oh. Ze doen een boekje open. Oeh. Kijk eens. Sorry. Na 3 jaar pakken we een draad weer op. Na 2. Oh. Op het papier staat 3 jaar. Ja. Na 2 jaar pakken we de draad weer op. Hartstikke leuk. Nancy Winkelmolen, die altijd leuke ideeën heeft voor de optocht. En hij ziet dan de vrienden van ons prinselijk paar, de stuntelaars. Jarenlang grote wagens gebouwd en nou ook weer vertegenwoordigd met een mooie wagen. Een wermnest.
Kijk, aan de vogeltjesdans. Altijd fijn hè, als er gedanst wordt bij zo'n wagen. Geeft het toch allemaal een beetje een extra sfeertje. En ook hier weer de kleurige en fleurige uitdossingen. En in de tussentijd moeten we even wachten. Kunnen we misschien heel even hier bij Jan Kranen en Lia. Hallo. Omroep PNM. Je zit de optocht in kijken. Ja. Voor een hele speciale optocht denk ik hè? Moet ik zo wel zeggen. Ja? Ja. Want? Want, ja, ik ben een zoon Prins. Samen met mijn schoonzoon. Ja, mooi. Dus we staan hier gewoon bij de koning en de koningin. Zo zullen we maar zeggen hè? Ja. En wat vinden jullie van de optocht tot nu toe? Ja, heel mooi. Dit vind ik Geweldig, ja. Mooi gemaakt, hè, jou. Die van stuntelaars, hè? Sowieso, hè? Ja. Nee, hartstikke leuk. Geniet ervan. En we zien elkaar wel met de dagen. Hè? Goed zo. Start nummer 21. Een van de 5 deelnemende eenlingen in de optocht. En de energieprijzen doen Oosterdasum. En de eindjes aan elkaar knijpen. Hartstikke leuk thema. En dan komt er nou een groep de bocht om. En de groep gaat het terrasje pikken. En dat gaan we even van dichtbij bekijken. Hartstikke leuk. Leuk uitgebeeld. De politie. Die de terrasjespikkers achtervolgt. En ook hier weer de verwijzingen naar ons prinsenpaar. Oh, we krijgen een live interview. Oh, is ze van pikken? Soms. Zo wel, hè? Ja. Hartstikke leuk. De vriendinnen van Zaad. En hier is dan Peter Janstrik. En het aantal deelnemers van de optocht loopt achterhoed. Ja. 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 Alles loopt achterhoed. Ja. Alles loopt achterhoed. Hartstikke leuk. Nummer 13. En dan komt er weer een jeugdwagen de bocht om. We zien ook veel mensen langs de kant de optochtroute in Grashoek. Eigenlijk altijd wel. Mensen die ook in hun auto blijven zitten. Maar altijd wel fijn. En daar komt de bende van ellende. Dat is het Prinsentrio van Jong Nederland Grashoek. En die hebben Prins Rick, Prinses Els en Vorst Giel boven op de wagen staan en de Raad van Elf. En die zingen live. Ook weer een mooie wagen met de spreuk van het Prinsenlijk Trio op de zijkant. En het gaat met name over het borenverstank. En dat is natuurlijk de achtergrond van Prins Rick Engelen. En maar ook van Prinses Els, die uit een familie komt waar ze geboerd wordt. Wij zien aan Winnetou met het thema. Is het thema en die trekken de optocht. Grote groep, leuk.
De vrienden van Prins Roy de derde. Leuk. Ja. En er wordt meteen gevolgd door het dieetteam nummer 15 in de optocht. Natuurlijk op het thema van de clip van de Prins en het Prins Grashoek van dit jaar. In ieder geval de intro van de clip ging over het dieetteam. En die doen ook mee aan de optocht. En BA zelf achter het stuur van zijn wagen. En erachteraan komt het B-team. Ook leuk. Barbecue. Bierteam. Hartstikke leuk. Grote barbecue. En het C-team. Ja. Het carnavalsteam. Er nog weer achteraan. En het D-team. Daar weer achteraan. Heel verrassend en leuk thema. Oh. En het D-team en het F-team niks. En het G-team. Ja. Heel erg leuk thema. En dan zijn we toch al langzaamaan op het einde van die optocht in Grashoek. En er komt een mooie grote prinsenwagen. Met daarbovenop natuurlijk Prins Roy de derde, Prins John de eerste en Vorstrik. De dames van de dansgroepen. Oh, en hiervoor komt nog Ongerweeg. Ongerweeg, ja, nummer 16. Een tv-programma. Ja. En het is niet zomaar een tv-programma. Het is natuurlijk Ongerweeg op Grashoek. Ah, Het is niet te geloven. collega's. Je kunt allemaal We zijn pakken. Ongerweeg op een Grashoek. Ja. Ja. Ja, Ongerweeg op Grashoek. Die hadden we inderdaad nog gemist. En dan komt er toch die prinsenwagen en de Raad van Elf die er langs loopt. Hè, dat is altijd voor de veiligheid in Grashoek. Niet op de wagen, maar langs de wagen, zodat er geen kinderen snoepjes kunnen gaan rapen onder de wagen. Dag. Kijk eens hoe mooi. Ja, heerlijk. Ziet er goed uit. En dat was de optocht van de Graasrijders in Grashoek. Een mooie kleurrijke optocht. 22 nummers lang en ik denk dat de mensen er echt wel van kunnen genieten. Ja, hopelijk tot volgend jaar. En ik zou zeggen, vier ze nog. Allah.